ZVL. Omroep ZVL. Op deze basisschool in Oostburg werd vrijdagmiddag het startsein gegeven voor de nieuwe reeks NK Tegelwippen. Onder toeziend oog van de leerlingen en met een beetje hulp van de 3 Zeeuws-Vlaamse wethouders en de kinderburgemeester van Sluis werden de eerste tegels verwijderd. Vandaag worden tegels gewipt en daar komt groen voor in de plaats. Ja. Het NK Tegelwippen is weer begonnen. Klopt, tot 31 oktober is het NK Tegelwippen en dan proberen we als 3 gemeentes daar extra aandacht aan te vragen. Ja. Ja. De winnaar van vorig jaar, gemeente Terneuzen. Wat gaan jullie doen om de titel te verdedigen? We zijn volop bezig in de binnenstad Terneuzen om daar stappen te zetten. We zijn bezig in de Oostkolk. Daarnaast zijn we in de wijk Java. Zijn we nu met burgerparticipatie bezig om te kijken hoe we daar die wijk kunnen vergroenen. En dus ook inderdaad de nodige tegels daar te wippen. Dusdanig dat we volgend jaar waarschijnlijk ook op landelijk niveau nog verder doorstijgen. Ja, dat is ook een ambitie om het landelijke niveau nu aan te gaan tikken bij het NK Tegelwippen? Ja, en we zijn ooit met 12 straten groen ook op landelijk tv nog geweest. En dat gaf toch wel wat ambitie. Dus we gaan nu ook in het kader van het tegelwippen proberen wat door te stijgen. Ja, en hoe staat het vergroenen bij gemeente Hulst op het programma? Ja, wij waren inderdaad de laatste keer derdes van Zeeuws-Vlaanderen dan in ieder geval. Maar dan toch even goed nog 14.500 tegels gewipt. Ja, wij timmeren best wel stevig aan de weg met het vergroenen van de schoolpleinen. Want ik hoorde er net van mevrouw de directeur hier dat Hulst wat dat betreft toch redelijk aan kop loopt in Zeeuws-Vlaanderen met het vergroenen van speelpleinen en van schoolpleinen. En daar willen we mee verder gaan. En nu gaan hier 3 bomen geplant worden, dacht ik, hè? Ja, maar het plan wordt een beetje gewijzigd. We gaan de tegels weer een beetje terugleggen en iets verder de boompjes gaan planten. Dus we moeten even improviseren. Maar dat komt goed. Dus van het tegelwippen naar het tegelleggen wordt het vandaag. Ja, het is een beetje even omgekeerde wereld, maar het tweede deel komt weer helemaal in orde. ZVL. Omroep ZVL.